Nou, we zijn in de Drachten, we zijn in het Fries Congrescentrum. En daar organiseren wij nou voor het eerst een beurs voor de autocross, de autospeedway en het oval racing. Dan ze rijden al hier op baan van 400 meter en ze gaan alleen maar linksom de bocht. Dus ze slaan net terug zo, ze rijden alleen maar linksom. Nou, dat is eigenlijk het verhaal in het kwart. Beter kan ik het net uitlezen. Zelf rijden wie voor mij het jaar. Daar ga je verder zien, dat we dan foto's maken. Nou, er kwamen t-shirtjes en patches bij. Nou inmiddels een complete winkel. Dit is dan het shirt van 2019. Nou, je ziet de winnaar van 2018 op. Nou, dan maak je daar een mooie foto van. We betekenen de tekst er een beetje bij. Dat zetten we op een kladblokje. Nou, dat sturen we naar Amerika. En dan 3 weken later krijgen we een heel mooi ontwerp. Nou, dan stuur je er een goed naar van vinden we het leuk. Nou, en dan gaat de drukpers op en dan 2 weken later dan krijg je doorzen vol in Amerika. Ja, en dan maak je de meesten hier dol enthousiast en blij mee, want dat vinden ze mooi. Alsjeblieft. Maar dit ontwerpt ze dus al jezelf? Ja. Dus, is dat vroeger ooit betekend kind? Nou nee, alleen maar van dromen kennen. Alles wat mijn autosporten maakt, dat vond ik mooi. Ja, dan ga je er heel langzaam wat in verdiepen en dan ga je zelf een beetje ontpuzzelen. Ja, dan komt dit eruit en dat is gewoon genieten. Het is een heel aparte verhaal, maar het is ook een mooi verhaal. Ja. Het is een way of life, hè. We zijn er altijd mee bezig. Ja? Ja, hè. Mijn zoon die rijdt in Slagerlitzer in de Formule 2, in de junioren. Die is nu 15 jaar en als hij aan 16 is, dan zou hij in rijden maaien. Dan wil ik eerst zelf nog een paar jaar rijden, maar als hij zo'n 4 is, dan zal er 16 centje werden, dan stapt er roer. Dus je hele gezin is er altijd mee bezig. We hebben nog krek leren. 2 dagen alleen ga ik hem bij de bestikker halen. Toen gaan we de motor erin zetten en de chellen eronder. Maar je hebt best die om hem hier nog te krijgen? Ja, dat is de stand van de Haarlemmer Autocross. Ik kom zelf uit Haarlem natuurlijk. En ik ken mooi zien laten aan het publiek. Voor het eerst. Hij heet Iris. Ja, dat is mijn dochter. Daar maak ik een beetje om tegen. Die is ik altijd mooi. Maar hij is nog Sanna, ik ga er nog niet in zitten. Mijn zoon die gaat erin zitten, die is wat lidster. Daar heeft ze er nooit in zitten? Nee. Dan ben ik heel benieuwd dat het past. Ja, dat moet wel passen. Hoe maakt er wel weer om? Zo. Hoe viel dit nou? Nou, lekker hè? Ja? Ja. Gaat er wel zin in. Ik kan wel worden. Ja hoor. Dus dan maakt mijn mooiste trog in en dan is er hoop ik juni klaar. Ja. Succes! Dank u wel. Voorkantig, hè? Wat zei je? Dat is de voorkantig, hè? Nou, ze liet zien. Nou, volle blitsen. Wat is dit voor club? Het is een geweldige club. Het staat er ook mooi op. Hè? Maar dit is de grote voorzitter en die kan hem alles precies vertellen. Geen voorzitter is dat altijd beter dan hoor. Heel protte beter. En waarom kan hij dat beter? Ja, die man die zit al jaren en jaren en jaren met deze auto's, auto's, is hij al mee bezig. En ik ben er nog maar krek bij, dus ik kan er nog net zo heel veel over vertellen. Maar deze man weet alles. Die weet echt weer alles. En jij weet met die man? Dat is Jan. Bij Jan? Jan. Maar jij bent mooi vet. Ik ben mooi vet. En daar gaat het om. Nou, dit is een custom club. Daar ben een heel soort mooie Amerikaan. Oud. Want custom budget? Ja, dat moet je wat uitbouwen. Het is een internationaal, nou, dikke velgen, dikke motorkappen, dikke motors. Het draait om motors. Ik heb er zelf 4. Maar wat is dat dan dat je beslist een Amerikaan hebt willen? Wat is dat maar die Amerikaan? Het geluid. Ik kijk helemaal op dat geluid. Je wil juist een stakkaar binnenrijden. Toen dacht ik, het duurt mij al hartstikke te lang dat de autocross begint. Dat vind ik wel zo mooi. Dat is het mooiste wat er is. Die dikke stakkaar, die motors, nou ja, hier lees ik in. Alleen als hij wat minder pk's. Maar ja, dat maakt het niks uit. Het geluid is zo mooi. Nou, iedereen shot ik naar je. Je bent gewoon een opdracht op het dik beteken. Vooral in die grote truc van mij. Dan zetten ze beteken, zat het maar. Nou, prachtig mooi, nou. Ja, dat is het dan. Het is de kick. De kick van motorgeluid, dat is machtig. Ja.
Nou, we zijn in Drachten, we zijn in het Fries Congrescentrum. En daar organiseren wij nou voor het eerst een beurs voor de autocross, de Autospeedway en het Oval Racing. Ze rijden al hier op baan van 400 meter en ze gaan alleen maar linksom de bocht. Dus ze slaan net terug zoals ze rijden alleen maar linksom. Nou, dat is eigenlijk het verhaal in het kwart. Beter kan ik het net uitlezen. Zelf rijden wie voor mij het jaar. Ja, dan ga je verder zien. Dus, dat we dan foto's maken. Nou, er kwamen t-shirtjes en patches bij. Nou, en nu inmiddels een complete winkel. Dit is dan het shirt van 2019. Nou, je ziet de winnaar van 2018 op. Nou, dan maak je daar een mooie foto van. Betekent de tekst er een beetje bij. Dat zetten we op een kladblokje. Nou, dat sturen we naar Amerika. En dan 3 weken later krijgen we een heel mooi ontwerp. Nou, dan stuur je er een goed naar van vinden we het leuk. Nou, en dan gaat de drukpers op en dan 2 weken later dan krijg je doorzen voor Amerika. Ja, en dan maak je de meeste keer dol enthousiast en blij mee, want dat vinden ze mooi. Alsjeblieft. Maar dit ontwerpt ze dus al zelf? Ja. Dus, Is dat vroeger ooit betekend, kind? Nou nee, alleen maar van dromen kennen. Alles wat mijn autosporten maakt, dat vond ik mooi. Ja, dan ga je er heel langzaam wat in verdiepen en dan ga je zelf een beetje aan puzzelen. Ja, en dan komt dit eruit en dat is gewoon genieten. Het is een heel aparte verhaal, maar het is ook een mooi verhaal. Ja. Het is een way of life, hè. Wij zijn er altijd mee bezig. Ja? Ja, hè. Mijn zoon die rijdt in Slagelitzer in de Formule 2 in de junioren. Die is nu 15 jaar en als hij aan 16 is, dan zou hij hier in rijden maaien. Dan wil ik eerst zelf nog een paar jaar rijden, maar als hij zo 4 is, dan zal er 16 centje werden, dan stapt er oer. Dus uw hele gezin is er altijd mee bezig. We hebben nog krijgen leren. 2 dagen alleen ga ik hem bij de bestikker halen. Toen gaan we de motor erin zetten en de chellen eronder. Maar je hebt best die om hem hier nog te krijgen? Ja, dat is de stand van de Haarlemmer Autocross. Ik kom zelf uit Haarlem natuurlijk. En ik ken mooi snelheid onder het publiek. Voor het eerst. Hij heet Iris. Ja, dat is mijn dochter. Daar maak ik een beetje om denken. Hè. Die is ook altijd mooi. Maar hij is nog Sanna, ik ga er nog niet in zitten. Mijn zoon die gaat erin zitten, die is wat lichter. Daar heeft er nooit in zitten? Nee. Dan ben ik heel benieuwd dat het past. Ja, dat moet wel passen. Hoe maakt er wel waarom? Zo, goed. Hoe viel dit nou? Nou, lekker hè? Ja? Ja, gaat er wel zin in. Misschien wel worden. Gewoon. Dus dan maakt mijn mooiste terug in en dan is er hoop ik juni klaar. Dus, ja. Succes! Dank u wel. Voorkantig, hè? Wat zijn je? Dat is de voorkantig, hè? Nou, ze liet zien. Een afvallenblitser. Wat is dit voor club? Ja, dit is een geweldige club. Het staat er ook mooi op. Hè? Maar dit is de grote voorzitter en die kan hem alles precies vertellen. Geen voorzitters dat altijd beter als oor? Heel protte beter. En waarom kan hij dat beter? Ja, die man die zit al jaren en jaren en jaren met deze auto's, auto's, is hij al mee bezig. En ik ben er nog maar krek bij, dus ik kan er nog net zo heel veel over vertellen. Maar deze man weet alles. Die weet echt weer alles. En jij weet met die man? Dat is Jan. Bij Jan. Jan. Maar jou bent mooi vet. Ik ben mooi vet. En daar gaat het om. Nou, dit is een custom club. Daar ben een heel soort mooie Amerikaan. Oud. Want custom budget. Ja, dat mag je wat uitbouwen. Ben je net nationaal, nou, dikke velgen, dikke motorkappen, dikke motors. Het draait om motors. Ik heb er zelf fjouwer. Maar wat is dat dan dat je beslist een Amerikaan hebben willen? Wat is dat maar die Amerikaan? Het geluid. Ik kijk helemaal op dat geluid. Je wil juist een stakkaart binnenrijden. Toen dacht ik, het duurt mij al haast weer te lang dat de autocross begint. Dat vind ik wel zo mooi. Dat is het mooiste wat er is. Die dikke stakkaart, die motors, nou ja, hier lees ik in. Alleen als hij wat minder pk's. Maar ja, dat maakt het niks uit. Het geluid is zo mooi. Nou, iedereen shot ik naar je. Je bent gewoon een opdracht op het dik betiden. Vooral in die grote truc van mij, dan zitten ze betiden, zat het maar. Nou, prachtig mooi, nou. Ja, dat gaat het dan. Het is de kick. De kick van het motorgeluid, dat is machtig. Ja.